Hun standpunt, waar gaat het om? Het gaat over de situatie dat de vakbonden die de ambtenaren vertegenwoordigen eerder een brief hebben gestuurd aan de regering waarin ze stellen dat er 68 miljoen gulden moet worden vrijgemaakt voor de indexering, voor de lump sum, voor allerlei regelingen die nog gedaan zouden moeten worden. Nou, daar is binnen de coalitie over gesproken. Afgelopen vrijdag heeft de minister-president Pisas gezegd dat er goed nieuws is voor de ambtenaren, omdat de indexering vanaf 2019 nu alsnog betaald wordt. Het gaat om een bedrag van 46 miljoen gulden voor ambtenaren en mensen die bij bijzondere scholen werken. Vandaag gaan de ambtenaren daarover vergaderen, want ze hebben niet alles gekregen wat ze wilden. Maar wat is nu hun standpunt? Zijn ze blij met wat ze gekregen hebben en gaan ze daarmee verder? Of zullen ze nog een keer met de regering willen praten? We houden het voor u in de gaten, maar in ieder geval vandaag is er door de vakbonden tijd voor overleg.